Wie is die? Lieg. Wie op mij? Nee, niemand. Wie? Ik word net Ziza op. Wie? Nee, ik weet die. Ik weet niet waar ze aan zat te zien. Ik weet die. Ik weet niet waar ze die grassel. Ik weet die. Moet niet liggen. Wat? Moet niet liggen. Wat? Als mijn nek die. Die haren moet net kant mijn zuster. Jij zei zo. Nee. Hoe gemaakt? Nee. Tjalla. Niemand. Tjalla als ik die. Dat is baie mooi geïnstalleerd. Die is ernstig geïnstalleerd. Als je eerst en je laatste wat je praat van install. Ik wil geen install bij je. Goedendag. Goedendag. Tjalla niet. Ja. Ja, nog eens wat voor zin in. Ik. Ja, je wordt geroepen.